hoentje altijd blier. Tomke, mij ding krullend heer. Mij ding hoentje sabre taal. Hark je gauw naar dit verhaal. Gymnastiek. Wat ben je, Joert, Cornelia? Het is uw tongstje. Oh, yes! Dan maak ik naar gymnastiek. Ja, en ik bij mij. Joet mij de heiten en memmen komen te zien. Oh ja. Kunnen we nou voort? Cornelia zit op een klok. Ja. Er binnen al volle meer ben in de klaaikamer. Tomke doet gouden kleren uit en zijn gymschoen en sportbroekje aan. De meis net mij die gewone schoon in de gymseel, hè, Cornelia? Dat is toch geen gymkleen? Cornelia laakt het Nee, en Scott holt het. maar ik keer wel op mijn pleerte voeten. Dan rennen ze de grutte gymseel in. De ben zit op een bank en de grutte meisje ook. In de zeel zit van alles kleer. Een klimrek, een evenwichtsbalken, banken, een lange matten en nog volle meer. Dan komt de juf binnen. Wat fijn dat je hem er al hier binnen. Nou, we zullen gauw beginnen. Eerst zullen we een paar rondjes draven. Tomke loekt Cornelia van de bank. Kom, Cornelia, de raven! Tomke draaft dadelijk voort. Net zo hard, Tomke. Als ze een paar rondjes draaft ha, blaast juf op een fluitje. Nou matten ze wat oors dwaan. Je mij nou alweer hinkelje. Ja! Hup, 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 hup. Hinkelje. Dat ken ik net zo goed. In dat diertje, wist ik het maar. Dat doe ik echt. Nee, Skopke, zei Cornelia. Oh, mijn lief dochtertje. Ik wil het meer. Nou, Maar dan klinkt het fluitje gelukkig alweer. Stop je maar, ja. En nou gaan we op de tas stellen. Je mag je zelfs weten wat je hem kiezen. Let je hem uit en met maar wat je hem kennen. Tomke draaft naar het grote klimrek. ik wil op het klimrek. Kies mij, Cornelia. Ja, jongen. Ik weet net... Ah, doe. Ik help die wel. Nou, doe dan maar. Tomke begint dadelijk te klimmen. Ja, kom je maar achterna, Cornelia. Voorzichtig zet Cornelia haar voet op het rek. Dan de oren. Tomke, die zit al heel bij het klimrek. Kom nou, Cornelia. Heger. Ja, ik hoor net zo van klimmen. Maar ze doet het wel. Een skofke letter is ze bij Tomke. Ja, en nou terug het rek kroepen. Tomke doet het En vol. sa. Eerst de holle terug het gat. Ja, Dan de hand, en nou, het lief ja, en de voeten. deze. Hij is samen aan de andere kant. Nou. En nou dan, Cornelia. Ja, ik weet net, ja. Kom maar, ik help die wel. Cornelia doet de holle terug het rek. Dan een erem. En nog een erem. Dan het lief. Ze truwt en truwt. Maar in hier is het ho. Ze kent het verder. En ze kent echt net waarom. Oh, ik zit vast. Help mij, Tomke. Tomke is slap van Leidje. Het liek het ik zo grappig. Maar dan roept de juf. Juf! Juf! Juf Cornelia, die zit vast. Juf komt dadelijks. Ze helpt Cornelia uit het klimrek. Ja, Sa. Ja. Ja, en nou... Nee, nou die hoor. Ja. Ja. Ja, jer. Nou, hè. Goed zo, Cornelia. Och, wat is die blij dat ze weer op een groen zit. Zo. Hoi.
Ik ben gewoon net zo goed in klimmen. Nee, maar Do kerst weer heel goed hippen. Ja, nou ja, dat wel ja. Ja, zo maar juf. Nou, Doe maar. Oh ja? Ja? Cornelia begint te hippen. De hele gymzaal in het roem. Oh, ja, mooi. Oh, en maar ik nou bij daar in de boekenbuik? Dat willen de orenbellen ook. Ze maaien alle jaar een keer mij. Ze vinden het prachtig. Als ze letten naar Hoesta gaan, zei Tomke... Oh, dat is fijn, hè, Cornelia? Ik vreeg je juf als de horen een keer weg mij meist. nou, als ik dan maar net weg in het klimrek hoeg. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.